Welkom bij Vincent Favorieten. Wow. We gaan vandaag makkelijke cake maken. We hebben nodig bakpoeder, suiker, bloem, boter, citroen. Ei. Jij bent een ei. Dit is een ei. We gaan altijd beginnen met handen wassen. We gaan nu bloem doen. Hier een klein beetje. We gaan nu gewoon suiker doen. We doen nu boter. Kan dus niet. Yes! Doe een gaatje in. Ga nu de eieren in doen. Yeah! Weer handen wassen. We gaan nu mixen. We gaan nu bloem doen. Niet de hele bak. We gaan nu weer mixen. Wow! Wow! Het wordt helemaal bloemig van. Oh, we zijn citroen vergeten. Kan niet zo hard. We gaan eerst invetten. We gaan nu de stukje cake voor me vullen. Wil jij ook een stukje proeven? Ik wil. Yes. We gaan nu in de oven doen.